Ik had heel erg het idee in mijn hoofd van een soort van boom die dan staat, waar een ander boompje tegenaan is gevallen en dat hij hem overeind heeft gehouden en dat hij dan doorleeft of zo. We staan hier in Amelisweert op de Oude Beeldenlaan. Hier is een expositie gaande, Recycling the Image. En daar hebben 10 kunststudenten van de HKU in samenwerking met Landhuis Oud Amelisweert allemaal een eigen beeld neergezet. En het is eigenlijk een soort van ode aan de oude beelden op de Beeldenlaan. Het was een beetje de uitdaging om het circulair te doen en om het allemaal van het gebied zelf af te trekken. Dus we hebben van tevoren ook een paar rondjes gelopen, kijken wat is er mogelijk. Close contact gehad met de boer die daar woont, met het restaurant, wat voor mogelijkheden we daarin hadden, wat we eruit konden halen. Het heet Just Now en in vorm is het stronk van een boom die ik op zijn kop heb gelegd met de wortels naar boven. En vervolgens heb ik met een propaanbrander aangebrand en een laklaag overheen dat dat zwart er mooi uitkomt. In één keer had ik het idee dat ik het heel grappig vond als een boom was omgevallen en dan zo, zeg maar, geglitcht, als bijna in een videospel, zo op zijn kop de grond instak. Dat hij als het ware weer onder de grond doorleefde. Want de boom is natuurlijk ook voor de helft boven de grond en voor de andere helft onder de grond. Het is niet alleen wat je ziet. Ik vond het leukste om eigenlijk met z'n allen bezig te zijn. Op locatie, in de natuur, gewoon iedere ochtend komen en dan met al je mede-klasgenoten, kunstenaars, gewoon lekker bezig te zijn waar je de vogels hoort en waar het groen is. Dat is anders dan in de werkplaats.